No, ben we bet ugen mun an tier wa tu. Ben je get tam day. Ah ja. Mais na wie hat kommen nan. Mais hier vuni sana. Ole wie get on ole bebu ziwa la mat. Ah ja. Oh ja. Ja, ja. Ja ja. Ka wa wie dan ridwa hier plus goed. Ag kasne kwit al peno ben pe wie zei ba commence à big die gente dans de penel quoi. Ah ja. Ag heer wat die gies goed daar. Kwit don de lewas dit. Lewas passit, hat passit net zo wat die gies. A goed hat commence van toch goed ag die eventuele men moet. Ah ja. Ah ja. Mo se wie zo. Welke vansa da kulet wie Zie goed dat wie kistien en dat hat passieren na. Na wie zit en pe dougustum be en pe tude a wie stronsene. Ag nehen wie een hon, a wie een hon maar ook quoi. Rugement die hon rook, ag rugement hedrein en begon wie bij was die gile. Ag goed en tun eventueel ag wie ze rivi hon drein, he waar ook en rivi hon waar ook, hedrein goed. Ah ja. Pipin die droom. Ja, ja. Zijn non droom de basil van kini hat passieren. Ja. Hag vi skubet ar leur bevech na vi achu or leuriat petraman noveles ket ar grain var leur. Pe wie ze sud l'œil de zaden plus kuit gau bot beu gaskubeline beu wie get branco hier donte a wie die belle wie get en dra. Wie tro de en de jo kuit wat het orne goste. An wie had lakeer de l'œil del daar. A pe wie een diven na vinjer a groen. Garozelo quad wie de maas vinjer deske kreis l'œil. Hag leske da ha betig an deves var leur petraman. Beken die waar leer met am de visu de 3D's daar ze pante maar wie ze kogen die waar leert de zo niet u de donne daar quoi. Ja ja. Ja, maar wie is kip, wie is gwinte ne. Nee waar leer. Ah ja. Ah ja. Ha vi na ha vi aventeres. Vi gwenta ni tu. Ah ja, ook als bij toe daar ook een teries moet dan rein wat trouw bit speciaal wie ze donne in del wie donne gander hoef. Ag wie ze gwinte niet toe daar. Ja, me vede dor lui explique dan dud da zo ishilo radio Brazil. Peter na ja hoef. Een hoef, maar hier zo was er nou wat die sterwa. Nee, kaleneers op die lakeer en hier relaal bestraat. Ah ja. Een tambour wat best quoi. Wil bouw batterie en maar met de hoef quoi. Ag wie ze ja, wie ze bitrook akkeer wie manes, wie skies kassa manes de kassa hoeven erop. Ah ja. Ah ja. Ah ja, met mimeske gwilla. Gulmer wou la en dan zo get parabris laune. Wat get na get dan niet de moesten me iemand ket dan bes me broer ne wa niet meer. Goede niet wel leggen, wie ze gwint. Ah ben wie kaster kam leggen op plaats de hamster lekker. Ah ja. Ah ja. A deus ar zaha vi kemere vi mala. Ah ja. Ah ja. Met tout ar pel an ni tu Ja. az aviche de Peter. Maar pellitu, wie troot gost bouw gambeneken de zetten namen ik het pas gamenti wie ze kwam me. Gambene bouw schaal beneken. Ah wie lekker nog ben. Ah goed kwitten te loos dan wen. Ah wie lakeer wat poeferaar trouw wat poeferaar pato puis poire de moch. Ah wie lakeer c'est la wie een politu waar hoor. Ah wie trembe baad wie la komt ander mocht. Ah ja. Ah ja. De baad. Agar plus ne se aviche de nitra. Ah geo plus am met dumme wie ze get am wat truppe bij Gostam Karia ja wie ze lelake die hazard wen wie lakeer plus tu. Ah wie ranke de rein. Ah wie ge bouchon dan tam dan get tam bouchen dan blam de voeten aan doen ze zat koos wie ze to winnen zo ah gewoon baad tribla. Ah Ja, ja. die hazard maar like die hazard we zijn ja bla bla. Hom baad tribla. Betig peser blais ne so bet a de i tu genau. Ben, tu am bla die we wa don die tu wa don gan de batterine. Wa don gan de Rogi voor hier wat doet hij een doel 3 am die maar hier na prindon tractor hin na bin tractor bij ze bla ze ja hanter kan. Ag si bla va lech kai zur wa bla die we en die lakiet. Aber da mo de beter ne so bet di hand de la kai tu. Ben, maar had ga kid la rente kin wil wa bita gere. Si je koos maar heb die hand. Zuro ni tu hij ridrun de rid mes bandu ag ni tu blis casina. Anan. Ah non ni tu doe tot. Doe koos heb goed wil dan wie laket ama puis laket wie laket gunner va les lugumage c'est éviter lugumage. Laket gunner va les. Na wie laket ke va les gunners. A goed en wie troon door de vrienden arrange a wie laket die tu na va les. C'est la ge ben wij treden den door en wie tu. C'est la goed na va les ni tu na wie teina. Puis de ni tu tei laket gunner na. Ah wat dit maar van que se gunner la tu goed. Moi je gustum me beget. Vi ki lake de morsa i tu daoulo a ring ba meus daouer. Ah non, neus ket gwello. Non, neus ket gwello. Pa d'argon am a vi beglidigou. Genor, d'argon. Nous ardo na gilar, niket? Nous arjou. Non, ja, puis je ne kinter bla. Ben, goeden die wel hebben goed om toe de madre jo want die roer. Ik wie je te fete de wie je get nog zo.
A vige diu ter zun, bi famor, vige ken vi passi tudri hati, quoi. A vige me kal ho, ja, ma tres ne pe ma mung genio, pote da mehet. Hag vige fes non, na. Hag vige mimes bison na monika, kan na ren, hag lagage baskeram na accordion, c'est la vison, na. Hag na wa dougamat, dis wa rogi, na Francis Boller, raison accordion, me rogi, na, ni wa capdor. Hi wa zona, quoi. Mais on va dire tuni, quoi. Ne ben seier kedo amzar da c'hoai domino pe c'hoai kartou. Ah non, bantiru madou nan ien karhato. Pour la an ora ane ma fazon me pas de hood man bitante. Mais la zine ou ya interes rio bantiru am. Ah non j'y joue.